Het faillissement van mijn vader, zijn bedrijf en vele boze mensen waren de oorzaak van deze paar stressvolle en veranderlijke jaren. Mijn ouders zijn altijd vrij open met mij geweest en ik heb altijd doorgehad wat er aan de hand was. Dat moest ook wel, want wat er gaande was, was ook niet niks. In deze periode heb ik zoveel geleerd over mensen, het systeem en vooral over geld. Van een dronken, boze meneer die onze schutting inreed tot advocaten die onredelijk gedrag vertonen. Van een curator die zich de afspraak niet meer kan herinneren, tot een deurwaarder die het dossier niet had gelezen en vervolgens met de politie het slot doorboort, terwijl jij naar school het huis niet in kan. Wij hadden een bedrijf en die is uiteindelijk failliet gegaan in 2015, maart 2015. En dan is het een soort achtbaan. En dat is inderdaad heel heftig. Wat gebeurt er dan? Dan heb je geen bedrijf meer, dan heb je geen geld meer, dan weet je ook niet meer precies wie je vrienden zijn. Dan heb je een hoop mensen die willen geld van je hebben. En omdat je je er nogal persoonlijk voor inzet als ondernemer, dan nemen mensen je ook persoonlijk kwalijk dat je niet kan betalen. En dan is dat eigenlijk het begin van, nou niet van het einde, maar eigenlijk het begin van waar beginnen we dan weer overnieuw. Ik ben ook een periode gewend dat we het gewoon goed hadden. Dus ik weet best wel het verschil. En ik merk wel dat het is irritant omdat je ook mee wil doen met je vrienden naar de bioscoop of uit eten. En dat geld heb je gewoon niet. En je wilt ook niet altijd even je ouders vragen. En dan probeer je dat zelf wel bij elkaar te werken. Maar ja, dan zit je ook met school en van alles. En ja, het is meer een stukje van je kunt niet meedoen met het sociale gebeuren van je leeftijdsgenootjes. En dat is denk ik wel het irritante als kind zijnde. Want je hebt gewoon behoeftes om bepaalde dingen te kunnen doen. En die kunnen gewoon niet. Thuis vond er een verandering plaats. De koelkast was zoveel leger. We gingen rekening houden met lichten en vooral met de kachel in de winterperiode. Hoe vaak we al niet van licht en gas zijn afgesloten, maar net op het nippertje iets hebben kunnen regelen. Ik wil mijn kinderen meegeven dat dit gebeurt tijdens ons leven. En als ik iets niet weet, moet je eigenlijk het moeilijkste doen wat een ouder kan doen. En dat is dan gewoon af en toe vertellen, we hebben geen flauw idee. En dat is eigenlijk een onzekerheid die je jezelf niet gunt, maar wel aan kan. Maar eigenlijk je kinderen niet mee wil confronteren. Dat is eigenlijk de dag na het faillissement het allermoeilijkste. En dat is elke dag nog moeilijk. Op school. Toen was het dan ook zo. Oh ja. Wij wonen hier. Als jij mensen geld schuldig bent, dan is dat gewoon een postadres en dat is gewoon ons huis. Maar dat houdt ook in dat het voor ons thuis is onveilig geworden, want we kunnen nergens anders heen. Dus we hebben al sinds 2 jaar lang geen deurbel. Want er reageert niemand binnen het gezin goed op de deurbel. Omdat dat is stress. Ja. Deurbel is stress. Ja. En kloppen klinkt vriendelijker. Wat is dan moeilijk? Omdat aan de ene kant wordt er wel aan je deur geklopt omdat iemand iets van je wil hebben. En dan is het heel lastig om door je eigen open deur te stappen en te zeggen, maar ik heb eigenlijk iets nodig van jou. En dat voelt moeilijk en dat is moeilijk, maar wij moeten wel verder. Maar ook de reis naar Rome, die ook zo €400 kost en je daar niet te enthousiast over wil zijn, want je weet dat er een mogelijkheid is dat het niet kan. In zo'n periode voel je je redelijk alleen, omdat je iets meedraagt wat niet uit te leggen is aan een leeftijdgenootje. Stichting Leergeld is een van die organisaties. Ja. Hoe lang heeft het worden voordat je die ontdekten? 1,5 jaar. Dat is lang. Na het faillissement, ja. En het is niet dat we niet wisten dat ze bestonden. Nee, we weten dat ze bestaan. Alleen we hadden bij onszelf niet herkend dat we de hulp moesten gaan vragen. Daar kwam onze dochter mee. Dat is toch wel iets dat wil je meemaken en dat weten we al vanaf klas 1, dat we daar naartoe gaan. En dan is dat wel hartstikke fijn en dat er zo'n mogelijkheid bestaat dat je daar dan naartoe kan gaan. Iedere ouder wil gewoon op zijn minst, mijn kind kan sporten, mijn kind kan meedoen met de groep. Wij als gezin thuis zijn zoveel hechter geworden. Op de vraag, maakt geld gelukkiger?
Nee, absoluut niet. Ik kan het zeggen, been there, done that. Er zijn nog genoeg dingen die je kunt doen buiten geld om. Je kunt zo buiten gaan wandelen zonder dat daar geld bij komt kijken. Ik heb dit stuk geschreven met geen enkele traan. Niet omdat ik emotieloos ben geworden, maar omdat ik weet wat belangrijk is in het leven. Ik mijn hoofd hoog houd en ik van het leven ga genieten alsof het de laatste keer is.